Ik ben met de fiets. Ik heb de boeken altijd achter in de auto liggen ergens. Hè? Fietstassen moet jij goed doen. Ja, maar dan laat ik ze er weer in zitten. Je weet wat er... We weten sinds chef Van Oekel allemaal wat er met fietstassen gebeurt. Hè? Ja. Ik heb nog wel punten. Ja. Ik haak even bij jouw draak aan. Jouw getatoeëerde draak. Ik hoop dat ik niemand met tatoeages beledig nu, maar dit gedicht gaat over de nauwelijks tijdelijkheid ervan. Voor het leven getekend. De loodgieter is een koelkast. Voor elke gebeurtenis in zijn leven heeft hij een magneet. Voetbalteam, kinderen, auto. Alles wat hij niet wil vergeten, sleept hij met zich mee. Een man die ik ken gaat iedere avond slapen met om hem heen een arm waarop zijn eigen hoofd is afgebeeld. Elke dag lijkt hij iets minder op het gezicht dat naar hem kijkt. Mijn vriendin draagt de paraat van haar overleden broer. Een ander heeft muzieknoten die haar er altijd weer doorheen slepen. Ze bewegen met haar benen mee. Niet alles ligt voor altijd vast. Van een misplaatste naam is zo een bloem te maken. Een fantasiedier, iets mystieks van de Maori's. Soms volstaat een extra letter. Er wordt gelachen door iemand die dat laatste is overkomen, geloof ik. Elixir. Waarin ik een beetje bij jou aansluit, trouwens. Maar alleen in de eerste strofe. Elixir. Straks zijn we eindelijk onszelf. Het enige dat nodig is een recht gebit. Een gezicht waarop de lijnen besluitvaardig zijn uitgeleest. Het ei van onze buik wordt uitgeblazen, de borsten boren zich de wereld in. Je kent ons niet meer terug. We zijn precies zoals we vroeger zelden waren. De dingen waar we later, als we 150 worden, tijd voor kunnen maken. We zullen vele talen spreken, onze uitgestrekte vruchtbaarheid over meerdere gezinnen verdelen. Tot op hoge leeftijd zijn we actief en doen we alles wat we maar willen. Daarna, dat zien we dan wel weer. De vreugde die wacht wanneer onze kinderen alle ziektes kunnen genezen. Er is niets anders nodig dan geduld. Geloof ons maar, de dood is schijn. Verpakt in ijs houden wij de kaken op elkaar tot de dag dat onze tijdscapsule opengaat. Er zijn wereldwijd enkele honderden mensen ingevroren. Ik vind dat vooral heel erg optimistisch van hen, omdat zij ervan uitgaan dat het een leuke plek is waar ze ooit weer ontdooid worden. Ik doe een gedicht van Frank Starik tussendoor. Oh, dat is om te lachen. Hij is mijn partner en hij is overleden. En inderdaad stond in het testament dat ik zijn werk moest bezorgen. Dan heb je het aan gevraagd. Ja. Dankjewel. Ik moet nu ook, sorry. Neem me niet persoonlijk, maar ik moet nu ook denken aan iets wat hij nu zou zeggen. Dit gaat allemaal van mijn tijd af. Oké, nou dan is die er nu even bij. Ja? Hommel. Als je doodgaat, moet je van de hele wereld afscheid nemen. En de wereld neemt afscheid van jou. Nou ja, er zijn maar weinig mensen op aarde die iedereen kent. En ook zonder hen zal de wereld gewoon doordraaien. Met één mensje minder erop. Het is vaker vertoond. Iedereen kan het en zal sterven. Vanmiddag kwam er een late hommel mijn kamer ingevlogen. Aangetrokken door zo'n bos bloemen die heel veel rommel geeft. En dan de rest van de middag niet meer weten hoe je
eenmaal volgezogen, zwaar van nectar, weer naar buiten schommelt. En terwijl ik dit schrijf ben je plotseling weg. Is het je gelukt onopgemerkt terug in de wereld te verdwijnen? Of ben je achter een gordijn gestorven? Lig je op een vensterbank nog weken weg te kwijnen, te verstoffen? Maar dat geeft niet. In het gedicht loop je goed af. Wat godzijdank niet in het testament stond, was dat ik de eenzame uitvaart zou moeten overnemen. Want dat zijn er nog steeds best wel veel in Amsterdam, elk jaar 25 of 30. Maar ik heb er onlangs wel een keer één gedaan. Een meneer die richting Diemen voor een metro was gesprongen. En zichzelf daar heel anoniem had gepresenteerd. Daar had hij echt moeite voor gedaan. En die heeft er nog tegenwoordig helemaal niks bij zich. Ruime marge. Het kan dus nog. Jezelf vrijwel onzichtbaar maken. Je zo bewegen dat je de camera's ontwijkt, de lampen je niet vangen, je er pas bent tijdens de klap en dan meteen weer weg. Voor die tijd kamde je de restanten van je haar, schoor je kaken, alles om niet op te vallen. Je leegde de zakken van je broek, je hoodie, derdehands en onherleidbaar, net zoals je DNA. Er is iemand die in jou een Mark herkent. Maar nee, dat ben je niet, want Mark neemt op. Maar het had gekund. Je kunt werkelijk iedereen zijn. 40 jaar of 60 en je lengte, men neemt een ruime marge. Was dit het doel? Zo gemiddeld mogelijk vertrekken, zodat niemand specifiek je kan gedenken. Breek ik in met dit gedicht? Of ben je juist opgelucht? Dat ik mijn muziek opdring, die een gezicht krijgt dat ons afleidt van het jouwe, schone kleren en een bordje zonder naam. Hij ligt op Sint Barbara, net als Frank trouwens, waar een heel lijntje is met mensen zonder naam. En af en toe, want dat zijn doorlopende onderzoeken, sommige al bijna 20 jaar. Af en toe kan er ineens toch iemand van een naam worden voorzien. Of zelfs verplaatst naar wat ooit zijn huis was. Ik denk dat ik nog 3 minuten heb. Oh. Zo. Levend geheugen. De mensen voorspellen dat ik straks, als ik 92 ben, de enige ben die alles nog weet. Dat ik het dan moet opschrijven. Een boek dat iedereen wil lezen. Een bestseller. Misschien wel mijn eerste. Het is een hele verantwoordelijkheid voor de oude dag, die bovendien nu al begonnen is. Vrienden bellen. Weet jij nog welk merk schoenen die altijd droeg? Hoe zat het ook alweer de vorige keer dat de motor afsloeg? Waar heb ik mijn trouwboekje gelaten? Op zolder heb ik de bonnetjes nog. Ik ga vandaag lekker alle verdrietige rouwgedichten overslaan. En ik eindig met een gedicht wat een soort voorspelling is geweest. Die eerst Frank altijd deed over mij. Bij elk boek weer zei hij dat het hem helemaal ging worden. Dat ik daar alle prijzen mee zou gaan winnen en alle vertalingen mee zou gaan krijgen. En ik vroeg bij elk boek, dat nou niet. Dat helpt niet. Ja, het is uiteindelijk toch nog een soort van gebeurd met deze bundel. En dan bleek ik achteraf ook een soort van te hebben voorspeld. Dus alle tijd komt samen in dit slotgedicht. Omtrekkende bewegingen. Het begint nu toch wel iets met mij te worden, zei jij, zeiden wij altijd, bij klein succes. De uitspraak kwam van je moeder en duidde erop dat, wat haar zoon ook aan voorspoed toeviel, het van worden waarschijnlijk nooit tot zijn zou komen. Laat staan tot verleden tijd.
Al bleef de twijfel, vandaar het toch. Er kon, al was het meer iets voor andere mensen, wellicht iets worden bereikt. En nu is het zover. Jij bent dood en dat doet wonderen voor je cv, voor dat van mij. Zonder enig diploma ben ik ineens bezorger, woordvoerder, min of meer bekende Nederlander. Ik sta als medewerker aan jouw werk vermeld. Rook namens jou een sigaret met andere geslagen. Het begint nu toch wel iets te worden met mij. Dank u wel. Vrouwtje Tuinman en het is, ja Jesper, pauze.